En minister Armand Achijbersing van Financiën heeft gisteren bij de jaarleden van de Vereniging van Economisten in Suriname strenge maatregelen en een sociaal programma aangekondigd. Deze maatregelen maken deel uit van het crisis- en herstelplan van de regering. De bewindsman onderstreepte dat een samenwerking met het IMF nodig is. Hij ging in hoofdlijnen in op het beleid van de regering. De overheidsuitgaven verminderen en de inkomsten omhoog gaan, zodat de begroting stapsgewijs weer in evenwicht komt. Dat tegelijkertijd de bevolking niet te zwaar belast wordt en dat kwetsbare groepen via een sociaal vangnet steun hebben in de moeilijke periode. En dat er investeringen komen die voor meer inkomsten en meer werkgelegenheid zorgen. In het regeerakkoord 2020-2025 is de regeertermijn opgedeeld in drie fasen, te weten de crisis- of urgentiefase van 9 maanden, de stabilisatie- of herstelfase 24 maanden en tenslotte de groei- en moderniseringsfase. Dit crisis- en herstelplan omvat de eerste twee fasen, terwijl de derde fase in het meerjarenontwikkelingsplan 2021-2026 beschreven zal worden. Nadat de economie is hersteld, zal worden overgegaan tot een meerjarenontwikkelingsprogramma. Dit programma moet duurzame groei in Suriname bewerkstelligen. Samengevat, we zullen in 2021 harde uitgaven hebben van 22,1 miljard... maar de eigen inkomsten zijn 10,5 miljard, niet eens de helft. En zelfs als wij 4,8 miljard aan leningen en schenkingen erbij halen, zal het begrotingstekort eindigen op 19,7%. Dat is zeer ernstig. Uit de cijfers blijkt ook het volgende. Als we uit de 10,5 miljard inkomsten alle schuldverplichtingen zouden nakomen, dan blijft er 2,2 miljard over voor het ambtenarenapparaat, subsidies en investeringen waarvoor 13,9 miljard nodig is. We komen hier dus niet uit. Dit is de kern van het probleem. De schuldenlast is te groot geworden. Aldus minister Armand Achijbersing gisteren bij de jaarleden van de Vereniging van Economisten in Suriname. De bewindsman benadrukte dat de schuldenlast van Suriname een grote uitdaging is voor het jaar 2021. De jaarrede is gehouden in de studio van Apinti.